Goedendag iedereen op deze 1 mei 2021. Ik ben hier op de locatie van Axel in de provincie van Zeeuws-Vlaanderen te Nederland. Momenteel 8:30. Ik was daar net op de markt. Dus mijn bezoek aan de markt is te zien op een afzonderlijke video. Het is een geweldige markt. Dus bestaat uit, ja, hier aan deze kanten dus planten, bloemen en planten, kruiden en noem maar op. En dan ook even verder, ja, de markt zoals we die kennen met kaas, vlees. Het is dus wel een uitgebreide markt. Je hebt kledij, natuurlijk ook wel de vis. Het is echt een markt om even langs te komen. Dus meer bepaald te zien in de andere video. Maar toch wel nog even een droneoverzicht. Dus hier de centrale plaats van de markt. Ook aansluitend heb je daar een supermarkt, Albert Heijn, een Ethos en andere handelszaken, een boekenwinkel en zo verder. Dus die markt loopt dan even verder door hier, door dat straatje. En dan kom je nog ook even in beeld, de mooie plaatsen hier. Aan de Stadsmolen. Dus de Stadsmolen ook wel leuk om even te zien. Ik ga even draaien rond de Stadsmolen. Bijzonder leuk, de Stadsmolen in beeld. Zo, beste mensen, de Stadsmolen van Axel. En dan terug even de richting van de markt. Ik heb daar droge vruchten gekocht, wat vis en alles te zien dus op de andere video. En ook de bekende kraam Dolf Schoot, die ik ook wel bezoek in Hulst, is hier ook natuurlijk. En terug hier ook een enorm aanbod van planten, echt hele mooie tuinplanten. Maar op de grondvideo, dus de street view, is het wel beter te zien natuurlijk, de gezelligheid van deze markt. Het is natuurlijk nog vroeg in de ochtend. Ik zeg, het is even na 8:30 nu. Ik was er al om 8 uur. Al redelijk veel mensen. Dus ik zeg, de markt, de mensen komen wel normaal gezien rond 9 uur en iets later.
ga hier nog even een panorama geven. Panorama zicht op Axel. Ja, Axel heeft ook een vliegveld voor bepaalde sportvliegtuigen. Dus de zone is dus wel ingedeeld. Bepaalde zone mag men niet vliegen met de drone. Dus hier kan het best wel. Ook komt de fietsroute online vanuit Vogelwaarde. Je kan er ook zien, het is echt omringd met natuur. Dan geven hier het rondpunt en natuurlijk aansluitend de winkels, de supermarkten hier. Het is wel handig, het is gelegen aan het marktplein. Dus Albert Geijn en dan diverse handelszaken en ook aan de rechterkant hier, of even in de hoek daar, dacht ik dat er ook een Aldi aanwezig is. Ja. U ziet hier op dat uur, er is volk aanwezig. Ik ga nog even stijgen en dan kan ik nog even een 360 beeld geven van de zone hier. Terug hier de stadsmolen. Ja, het is wel nog even bewolkt. Er was wel een redelijke mist in de ochtend. Dus het echt panoramisch zicht is er momenteel niet, maar bon, er is wel toch wel even leuke beelden. En ik kom alleszins nogmaals naar hier. Ik moet zeggen, het is toch wel een leuke zone om langs te komen, om te fietsen, om de markt te bezoeken. Er is ook hier een golfterrein buiten de zone. Zal ik de volgende keer ook bezoeken. En natuurlijk wel de bossen en zo. Hier vind ik het wel ook een leuk rondpunt. Het is geen landingsplaats voor de drone, maar het zou wel goed te pas komen dit hier. Zo echt een mooie zone. Ja, dat is het even niet. Ik ben wel. Dus wel een mooi punt hier om dus je locatie vlug te vinden. Want daar heb je ook dergelijke rondpunten. Op nog even genieten van de Axelse sfeer en landschap. Dat zijn de prachtige bossen daar. Als je dat hier ziet, magnifiek.
Hier is het wel een topplaatje. Zeg, de weg, het water, het bos en dan de woningen zo. Hier wat de Axelse straten. Dan kom ik terug aan de locatie van de markt. Het is hier echt goed aangepast voor de drones. Ik zeg met die cirkels hier. Zo, beste mensen, was een kort overzicht met de drone van deze locatie hier. Dus je kunt afzonderlijk ook de street view zien, het bezoek op de markt. En dan ook de fietsroute van Vogelwaarde via Zaanstad tot hier. Zo, tot de volgende keer.